Cultuur in actie. Aangeschoven mijn oud-burgervader. Maar ja. Tegenwoordig is die voorzitter van de Creatieve Coalitie. Ja. Ruud Nederveen. Ruud, wat is de Creatieve Coalitie? Dat probeer ik je kort te vertellen, Toos. Doe dat maar. Het is ook leuk om erover te vertellen. Omdat de culturele sector heeft er altijd moeite mee gehad om zich goed te organiseren. Ja. En 2 jaar geleden heeft de Raad voor Cultuur samen met de SER bedacht dat het beter zou zijn dat de cultuur zich zo organiseert zoals in Nederland de polder is georganiseerd. En dat er een beter overleg komt tussen de werkgevers en de werknemers. Dat er een beter overleg komt tussen de opdrachtgevers en de opdrachtnemers. En daarvoor was het ook nodig dat aan de werknemerszijde, aan de opdrachtnemerszijde, er ook meer doorgeorganiseerd werd. En toen is er een koepel gemaakt, ja, waar de beroepsorganisaties in vertegenwoordigd zijn. En die verenigt nu 42 beroepsorganisaties. En we hebben dus een achterban nu van 48 aangesloten leden van de 260.000 mensen die in de cultuursector werkzaam zijn. Okay. En sedert afgelopen september mag ik daar de voorzitter van zijn. Okay. Want gisteren hier zei de minister nog, ik vind het soms ingewikkeld om met deze sector te praten, want hij is zo versnipperd. En dan moet ik van die, en dan moet ik naar die, en dan moet ik naar die, en ik doe wel mijn best. Maar ik heb liever eigenlijk wat vertegenwoordigers van al die gelederen van de sector, zodat ik 1 keer dat gesprek kan doen en dan kunnen zij allemaal weer terug. Ja, en het aardige was dat... Die vertegenwoordiger? Wij vielen gisteravond om toen we dit voor de televisie hoorden. Want wij waren nog in begin maart bij de minister op haar kamer. En toen waren wij met een hele cirkel van mensen die dus allemaal onderdelen vertegenwoordigen. Maar gezamenlijk vertegenwoordigden wij de gehele sector. En daar was de minister zo blij mee dat ze zei, we moeten een taskforce organiseren, want dan kunnen jullie me uit het veld voeden tijdens de crisis. Ik denk dat ze zo geboeid was door het idee dat ze vergat dat dat bestond. Nou, dat is wel een beetje wat. Want nogmaals, ik hoorde haar dat gisteren zeggen en toen dacht ik zelf ook, ja, dat is toch gek dat zoiets niet bestaat. Ja. Maar zoiets bestaat. Ja, het bestaat en het wordt ook gefinancierd door de minister. Ook nog? Ja. Oké, okay. Dan denk ik wel dat het tijdens Ruudertje heel snel weer even belt. Maar wat voelde je dan? Of wat ga jij daar dan nu aan doen? Want dan, ik neem aan dat jij zo snel mogelijk nu contact met haar wil om eens even een soort van verhaal te halen. Dat je zegt, ja. Nou ja, 2 weken geleden gebeurde ongeveer hetzelfde. Toen was er een gesprek met haar, met Gijs Scholten van Aschat. En Gijs die had mij 2 weken daarvoor, een week daarvoor gebeld van, kun je wat vertellen hoe dat zit met de werkenden en wat de grootste problemen zijn? Ja. Ik hoop daarover vandaag te kunnen praten met je. En vervolgens kwam Gijs bij de minister en toen zei de minister, ja, er zou eigenlijk zoiets moeten zijn van een plek waar alle werkenden zich verenigen. Ja, zei Gijs, dat zou wel een heel goed idee zijn, terwijl ze beide met de Creatieve Coalitie hebben gesproken. Okay. Dus het oude adagium dat de sector zich slecht organiseert, zijn we zo aan gehecht dat ook al bestaat het, we het nog niet willen loslaten. Oké, dus heel veel werk voor jou aan de winkel. Ja. Dat kan ik nu niet oplossen. Het is wel hartstikke goed dat je dat even nog een keer hardop benoemt. En dat er dus al hele grote stappen gezet zijn. Maar jij wilde het hebben over die werkenden. Ik wil nog heel even eerst iets anders zeggen. Want het aardige is, als je dus 50.000 mensen, 48.000 mensen verenigt in een koepel. En je hebt met de 42 vertegenwoordigers daarvan gesprekken. Dan schiet dat ook alle kanten op. Ja. En het aardige van onze sector is dat het uit allemaal heel erg individuele mensen bestaat. Klopt. En dat is ook een reden geweest waarom het zo slecht te verenigen was. Maar als voorzitter probeer ik er toch 1 verhaal van te maken. Maar ik weet zeker dat het nooit helemaal gaat lukken en dat er altijd mensen zullen blijven die er nog iets anders daarnaast vertellen. En dat vind ik nou juist goed en mooi. Ja. Dat is ook de kracht van onze sector. Ja, begrijp ik. En ondertussen schieten we wel een beetje op, want we maken ons grote zorgen. Zoals het nu gaat, gaat het niet goed. Er zijn heel veel mensen werkzaam in de culturele sector. 60% daarvan is ZZP'er, heeft geen sociaal vangnet. Daarvoor is nu een regeling gemaakt, zoals voor allerlei van die mensen, ook buiten onze sector, de ZZP'ers. En dit is de TOZO-regeling, naar jou genoemd waarschijnlijk. Dat denk ik. Maar die voorziet in een financiële tegemoetkoming van het sociaal minimum. Ja. En dat
kunnen mensen maar tijdelijk baas. En toen dat in maart bekend werd, toen hadden we nog het zicht van, nou, met de zomer kunnen we misschien wel wat. En toen ging iedereen zorgen dat ze dat voor elkaar gingen krijgen met die financiële bijdrage, waar ze dan ook heel blij mee waren. Ja. Maar nu het langer gaat duren, gaat het niet lukken. Nee. En daarnaast heb je een groep van de zeg maar 160.000 ZZP'ers, zelfstandigen in de kunst, werkzaam. Heb je ook een groep van ongeveer 30.000 die nu in geen enkele regeling past, die geen geld heeft, geen tegemoetkoming heeft en een lege ijskast. Daar heb ik er al wat van aan tafel gehad. En daar ken ik er ook heel veel van. Ja. En dan moet je vooral niet denken dat dat, ik zal maar zeggen, de zwakst, inhoudelijk de zwaksten zouden zijn. Ik ken tophoboïsten die echt heel erg veel gevraagd worden en die toch in deze situatie zitten. Ja. Dus, en willen we over een jaar de sector overeind hebben, dan moeten we die mensen door deze tijd financieel helpen. En dat kan alleen als er in totaal 1 miljard voor hen beschikbaar komt. En daarvan is nu 300 miljoen gegeven. Daar zijn we heel blij mee. Die is naar de instellingen gegaan. Nu moeten de zelfstandigen echt geholpen worden. Verder geholpen worden dan tot nu toe. En dat kost 700 miljoen. Ik ben heel erg blij maar met heb de motie jij, van Asscher daarover. Heb jij enig hoop dat nog zou kunnen gaan gebeuren? Of, ik bedoel, ik hoorde haar gisteren, toen dacht ik, nou, ik zie het niet snel gaan. Het is een politieke keus. We kunnen vrij goed zichtbaar maken dat als we het niet doen, dat dan ook de grote instellingen niet meer de mensen hebben om het artistieke product te leveren. Mm-hmm. Dat kunnen we heel goed laten zien. Er zit een weerzin in Nederland, zo de laatste 20 jaar, 15 jaar, over kunstfinanciering. Het zouden subsidieslurpers zijn, terwijl hier heel voor gisteren... Heel vakkundig is dat er langzaam in gepompt. Ja, terwijl het gewoon niet waar is. En klopt. Ilona Haaier heeft hier laten zien met al, een verhaal... We hebben haar klop. Vandaag al 3 keer nog een keer laten zien. Ja, ze hoort bij mijn heilige nu. Ja. Dat ze kan dus keihard laten zien dat het dus echt een klesverhaal is, dat het subsidieslurpers zouden zijn. Ja, klopt. En sterker nog, er wordt enorm bijgedragen aan de Nederlandse cultuur en aan het Nederlandse vestigingsklimaat, zoals Alexander Rinoy Kwam kan zeggen. En dus als er op rationele gronden kan worden gediscussieerd met de beslissingmakers in Den Haag, dan is er een goede kans dat die 700 miljoen komt, want die is nodig en gefundeerd en niet voor een stelletje linkse hobbyisten. Ruud, ik heb hier niets meer aan toe te voegen. Ontzettend bedankt. Ga alsjeblieft heel snel naar Den Haag. Ja, doe ik wel. En nog een keer, en nog een keer, en nog een keer. Ik ga je niet vragen om te tekenen, want al die mensen die jij vertegenwoordigt, die zijn hier die zitten in al kleine in die 600.000. Clubjes. Die zitten er al in. Maar ik wil wel een handtekening. Maar jij mag gewoon voor jezelf. Voor mijn eigen. We stellen er 1 stem bij. Dat is die van jou. Zo doen we het, Toske. Hou vol, hou vol. Dankjewel. Ruud Nederveen.